De wetterstand kwam dit weekend heger als verwachten, boppen de 3 meter zelfs. Gewoon waar we bij een wetterstand van 3 meter dikbewaking inzetten. Dat gebeurde dit weekend net, wilst het misschien wel matten hier. Het heeft uiteindelijk geen problemen opsmieten. We informeren de diekpassen, of we bezetten de diekpassen. Daar hebben we een stukjes 4 van. Die bezetten we met 3 meter plus. Ja, en het is nu 3 meter algeweest. Dus eigenlijk is er niks aan de hand. En we binnen wel alert bleun, maar er binnen wel wetterstanden die net alarmerend binnen, laat ik het zo maar zeggen. In de haven van Haas ging het wel even mis, want ik had hier de haventjes de kaders aanzetten. Toch kwamen er auto's in het wetter te staan. Ja, dat hou je toch. Als ergens een dranghek neerzet, dan willen mensen erachter kijken. Op een vluchthaven was afgezet. Maar ja, dan zetten ze de hekken aan de kant en dan gaan ze erachter kijken. Ja, en wat gebeurde er toen? Want we begrepen dat de politie contact met hem opnam. De politie heeft met een collega hier op post gebeld om te vragen waarom het niet afgezet was. Maar het was dus wel afgezet. Die hebben het zelf weer met zo'n rood-wit lint afgezet. Maar ja, als je een half uur verder bent, dan is dat er ook weer weg. Wij kwamen te Zandvliegen, terwijl de dakpan nog van de huizen bij een flinke storm. Maar ik hier bleut dit keer relatief rustig. Hier op Kornwerderzand viel het reuze mee. We zijn ergere stormen gewend. Dit is eigenlijk meer een hele harde wind, zeg maar. Niet echt een storm. Er is nog geen dakpan verschoven, dus het valt reuze mee. Het wetterskip heeft de kustlinie controleerd op ongespeeld gwort. Er is niet opmerkelijk zien voen.